dichtbij is. Mijn vlamke, mijn boor, door een geluid. Mijn gezicht zeg, ik wil die op mijn neuvertrek weer zien. Verschillend zag dich, toen bellen die dag. Wat een gezicht, ik wil die op mijn neuvertrek. Maar wieso? Der sticht zo lelijk tegen mij. Maar wieso? Schickste foto's zonder kleier van die. Maar wieso? Opsticht van mij een schilderij. Ik bel die gewoon op mijn sprei. Dichtbij is de woorden met dijn. Contouren laat mij niet wachten. Ik masseer dich alle nachten. Maar wieso? Der stieg alsof ze mich niet zuus. Maar wieso? Gisteren leven wij om met de bruis. Maar wieso? Zeg ze dan ik beter pas bij truus. Ook verrek wel dich op mijn neuvertrek.